Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Alvast een bon simang. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet en die gaan we nu met u delen. Na afloop van het belangrijkste nieuws hebben we ook nog aandacht voor andere zaken die spelen op Curaçao. Maar laten we beginnen met wat er allemaal speelt op Curaçao en de eilanden. En belangrijk nieuws is er over Corendon. Corendon gaat namelijk vliegen op Curaçao. Tenminste, dat meldt de website Luchtvaartnieuws. Het hing al enige tijd in de lucht en er waren al veel geruchten over. Vandaag zal er via een persconferentie meer duidelijkheid over gegeven worden. Maar Luchtvaartnieuws weet te melden dat vanaf 3 november Corendon een A350 laat vliegen tussen Curaçao en Nederland. Dat betekent 432 stoelen erbij. En dat zijn allemaal stoelen in de economy class. De details moeten nog verder uitgewerkt worden. En ook de bevestiging hoort u nog. Maar volgens Luchtvaartnieuws zit het helemaal al in kannen en kruiken. Luxe auto's in beslag. Tijdens een juridische inval in Groot Santa Marta zijn verschillende luxe wagens in beslag genomen. Het heeft er allemaal mee te maken dat er een grootschalig onderzoek is naar het vervoer, het smokkelen van drugs via containers naar Nederland. 2 maanden geleden werden daarbij verschillende huiszoekingen, onder meer speedboten, veel cashgeld, meer auto's en 6 mensen gearresteerd. Vorige week hebben we meegemaakt dat er 2 bewakers zijn aangehouden die verantwoordelijk worden geacht voor het plaatsen van drugs in containers op de haven. En nu deze 2 luxe auto's bij Groot Santa Marta. Volgens onbevestigde bronnen heeft het allemaal met elkaar te maken en heeft het te maken met een grootschalig onderzoek naar drugssmokkel tussen Nederland en Curaçao. Of beter gezegd, vanuit Curaçao naar Nederland. OM neemt 1 miljoen gulden in beslag. In het jaarverslag van het Openbaar Ministerie komt naar voren dat in 2022 meer dan 1 miljoen gulden van criminelen is in beslag genomen. Het gaat om crimineel geld. Er zijn ook nog spullen verkocht via veilingen. Dat leverde meer dan 1 ton op. Maar in ieder geval, in 2022 heeft het Openbaar Ministerie meer dan 1 miljoen op haar rekening kunnen bijschrijven van geld dat criminelen hebben verdiend en dat ze niet in mogen behouden. Het is veel geld en daar worden verschillende goede zaken mee gedaan, al dus het Openbaar Ministerie. Zaken voor de criminaliteitsbestrijding op Curaçao. Veel illegale wapens op straat. Een ander belangrijk punt uit het jaarverslag van het Openbaar Ministerie is het aantal illegale wapens op straat. Dat is hoog. Dat was in 2022 hoger dan in 2021. Er zijn namelijk 105 illegale wapens in beslag genomen. Het wapen dat in handen was van de jongste illegale wapenbezitter, om het maar zo te zeggen, was een 13-jarige jongen. Erg treurig, maar het Openbaar Ministerie werkt er hard aan om te zorgen dat de illegale wapens ook daadwerkelijk van de straat gaan. Huis volledig in vlammen op. Afgelopen weekend in de Curaçaostraat is een houten huis volledig in vlammen opgegaan. Het was in de nacht en het zag er spectaculair uit, maar het is een hele treurige zaak voor de mensen die in dat huis wonen. Het is een klein huis en toch was het onderverdeeld dat er 2 gezinnen in wonen. Op dit moment wordt er vanuit gegaan dat de brand is ontstaan door een kortsluiting in de elektriciteit. En er wordt vanuit de buurt ervoor gezorgd dat de gezinnen ergens anders kunnen worden opgevangen. Want dat is natuurlijk een tragedie. Man doodgeschoten vrijdagavond is in de wijk Cerro Papaya een 20-jarige man doodgeschoten. Hij kwam om het leven nadat een auto voorbij reed in de Caia Nubia en meerdere kogels op de man afvuurde. Momenteel wordt onderzocht waarom de man zou zijn doodgeschoten, wie erachter zit. Maar in eerste instantie is het natuurlijk heel treurig voor de familie die daarmee een 20-jarige om het leven hebben zien komen.
En op de Kubaweg is dit weekend een fietser aangereden. Het was een ernstig ongeluk, zoals u op de beelden kunt zien, waarbij een man werd aangereden door een auto. Een man moest met spoed naar het ziekenhuis worden gebracht. De situatie is nog steeds heel erg precair. De politie onderzoekt hoe het ongeval heeft kunnen ontstaan en is ook nog op zoek naar getuigen die kunnen vertellen wat zich precies heeft afgespeeld. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even naar de reclame en dan komen we terug met meer nieuws. Es más novo de Pizza Hut? Not un pizza mess. Esta cheesy, crispy y naco diferente ingrediente. Manera pepperoni, buffalo chicken, chicken bacon parmesan of carne. Y esa aquí está comisana 15 florin junto con soft drink de 16 ons. Suficiente para dos, pa e breve de un. Novo de Pizza Hut. Pizza Hut melts voor de 15 florin. Pizza Hut, for the love of pizza. Afgelopen weekend ging een video viraal. Dat betekent dat heel veel mensen het onder meer via WhatsApp zagen. En het is een video dat plaatsvond afgelopen zaterdag op de Rooseveltweg. Waarbij te zien is dat een man gewoon overdag, gewoon op de openbare weg, gaat fieveren met zijn auto en dat loopt slecht af. Veel mensen vroegen zich af wat er nu precies zich heeft voorgedaan nadat het einde van de video te zien was. Laten we eerst naar de video kijken en dan vertel ik u daarna wat er zich precies daarna verder heeft plaatsgevonden. Omdat deze video zo viraal ging, vroegen veel mensen zich af wat er is plaatsgevonden na die botsing. Op de eerste plaats is de auto in beslag genomen van de man die aan het fieveren was. Het mag niet, het is natuurlijk ook levensgevaarlijk. Op de tweede plaats probeerde de chauffeur van die fieverende auto een regeling te treffen met degene die in de auto zat die aangereden is. Die wilde daar niks van weten, die heeft laten weten de politie moet het oplossen. De politie is ook geweest. De zaak is dus in die zin afgehandeld dat de auto in beslag genomen is en dat er betaald moet worden voor de schade aan de stilstaande auto. Er gingen ook geruchten rond dat degene erg gewond zou zijn geraakt en een whiplash zou hebben opgelopen. Nou, daar wist de politie volgens de extra helemaal niks van. Er hoefde ook geen ambulance bij te komen. Maar de politie doet wel een oproep aan iedereen om ervoor te zorgen dat dergelijke taferelen op Curaçao eigenlijk niet te zien moeten zijn. Het is levensgevaarlijk, doe het niet. Dan gaan we naar iets heel anders. Shirley Pieters van Douchy Walks doet dat werk, het wandelen in de mooie gebieden van Curaçao, vaak ook de stedelijke gebieden, Punda, Otrabanda. Dat doet ze al lange tijd en ze ziet daar veel armoede. Daarmee is ze op het idee gekomen om een inzamelingsacties te gaan onderhouden, om op die manier mensen die het echt nodig hebben aan de juiste spullen te geven. Afgelopen vrijdag was er een dergelijke inzamelingsactie bij landhuis Bona Vista en daar spraken we Shirley Pieters die uitlegt waarom ze deze inzamelingsacties organiseert. Eigenlijk omdat ik heel veel armoede zie op het eiland. En ik kom ook bij de mensen door de wijken heen. En dan zie je dus inderdaad wat de mensen niet hebben. En dan wil ik ervoor zorgen dat ze dat wel hebben. En hoe doe je dat? Door spullen op te halen van mensen die hier op vakantie zijn geweest of die hier gewoond hebben. Vaak zijn er spulletjes die, als mensen op vakantie zijn geweest, heb je vaak badkamerspulletjes. Die koop je hier en dan denk je van ja, ik hoef dat niet mee te nemen. Nou, dan haal ik dat op. Of kleding, dus er zijn ook kledingstukken, vooral dames. Die vinden het heel leuk om allemaal nieuwe jurkjes te kopen en zo. En dat dragen ze dan niet in Nederland en alleen hier. Dus dat haal ik dan ook op. Maar ook meubels en allemaal van dat soort dingen. Heel veel en je mensen... verspreidt het zelf ook? Ik verspreid het zelf, ja. Ik zorg wel dat het op de goede plekken terechtkomt. Dus ik ga niet zomaar aan iemand geven en zeggen van nou doe er maar wat mee. Ik doe wel zelf ervoor zorgen dat het op de plekken terechtkomt waar de mensen het heel hard nodig hebben. Shirley Pieters kan worden bereikt via Douchy Walks op Facebook en op Instagram.
Als u spullen heeft die u graag wil doneren, dan bent u van harte welkom. Dan gaan we naar een afsluitende tip. Ja, het is natuurlijk nooit, het gebeurt niet vaak dat we onszelf op de borst kloppen, maar Extra heeft een heel mooi interview op internet geplaatst. Commerçando Iva Koran, onze collega, die heeft een indringend interview gemaakt met Cicely van der Dijs. Cicely van der Dijs is natuurlijk bekend als partner van de toenmalige minister-president Gerrit Schotten. Ze is ook directeur van Vandi's. Ze is een bekende persoonlijkheid op Curaçao. Ze moest onlangs, naar aanleiding van een rechtszaak tegen haar echtgenote, ex-man, een gevangenisstraf uitzitten. Maar ze doet daar heel open verhaal over tegen Iva Koran. Sinds dit weekend is dit interview te zien op de verschillende sociale pagina's van Extra. De Facebookpagina, Instagrampagina, de website van Extra. U kunt het overal bekijken. En het heeft heel veel reacties gehad en heel veel positieve reacties ook gehad. Dus doe er uw voordeel mee. Commerçando Iva met Cicely van der Dijs. En daarmee ben ik aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik hoop dat u weer op de hoogte bent gebracht van het belangrijkste wat zich af heeft gespeeld op Curaçao in de afgelopen dagen. En ik hoop u morgen weer te zien. Alvast een hele prettige dag. Tot morgen. Tot ziens. Dag.